Dit is Papa Alpha 0, Echo Tango Echo voor de Daily Minutes met een nieuws CQ, beter gezegd historie-update vandaag. Voor vandaag, 29 november 2016. Dit is het bulletin van dinsdag. Ja, ik heb mijn tijd een beetje zitten verkletsen op het chatkanaal van de Daily Minutes, vandaar dat ik enigszins in tijdnood ben. Dat is altijd een dilemma, want ik heb gierende haast en ik heb net alle tekst geschreven voor de uitzending van vandaag. En nu moet ik dat zoveel mogelijk op mijn gemak proberen op te lezen. Vandaag is er aflevering 21 van de serie over de historie van onze hobby. Als het qua tijd lukt, jawel, is er morsen en een SSTV-afbeelding in PD90. Ik heb gisteren begin gemaakt met het plaatsen van losse afleveringen van de serie over de historie van onze hobby. Dat is op vele verzoek op internet. De afleveringen zijn stuk voor stuk te beluisteren via pa0ete.nl. En als je je op de podcast van de Daily Minutes abonneert, dan krijg je de mp3's automatisch toegestuurd. Dit is aflevering 21 in de serie over de historie van onze hobby. De vorige aflevering eindigde met het omkomen in 1931 bij een vliegtuigongeluk van Edward Bayard Heath, de oprichter van het latere Heathkit. Op dat moment was Heath Airplane Company nog een bedrijf dat vliegtuigen maakte en verkocht, zowel gebouwd als in bouwpakketvorm. In 1935, dus 4 jaar na het overlijden van Heath, ging het bedrijf van overleden Heath failliet en werd toen gekocht door ene Howard Anthony. Het bedrijf maakte vervolgens een doorstart als leverancier van onderdelen en accessoires voor kleine vliegtuigen. Nadat de Tweede Wereldoorlog in 1945 afliep, besloot Anthony dat het wel een goed idee was om de focus van het bedrijf te verschuiven naar de elektronica-industrie. Hij startte daarmee door een grote hoeveelheid onderdelen die op dat moment vanuit de surplusvoorraden uit de oorlog beschikbaar kwamen aan te kopen, met als bedoeling om daar bouwpakketten uit samen te stellen. Het eerste van die bouwpakketten kwam in 1947 op de markt, de O1 oscilloscoop, voor een bedrag van $50. Dat bedrag was voor die dagen ongekend laag en het gevolg was dat de kit echt ongelooflijk goed verkocht. Na het succes van de bouwpakket oscilloscoop ging het bedrijf Heath door met het introduceren van nieuwe bouwpakketten en al snel waren er meer dan tientallen producten die het bedrijf zo op de markt bracht. De producten van Heathkit werden op die wijze bepalend voor 2 generaties van elektronica-hobbyisten. Het verkoopargument van Heathkit was dat door tijd te investeren in het bouwen van een Heathkit-product, de koper met een fabrieksapparaat vergelijkbaar apparaat zou krijgen voor een heel veel lagere prijs dan het complete product. In de tijd dat Heathkit groot werd, was dit anders dan nu makkelijk vol te houden. De producten werden nog geheel door mensen gebouwd vanuit discrete componenten, zoals vacuümbuizen op metalen frames. En dat alles werd met de hand bedraad. Een zelfbouwer kon zo makkelijk deze zaken zelf uitvoeren en daarmee een hoop kosten die anders naar personeel zouden gaan besparen. Als hij dit zorgvuldig deed, dan was de kwaliteit van het verkregen product minstens zo goed als een kant-en-klaar apparaat. Het duurste product van Heathkit was een elektronisch orgel in samenwerking met de Thomas Organ Company, opgericht in 1875, dat later bekend werd van de Moog Synthesizer. De bespaarde kosten bij het zelfbouwen van zo'n orgel waren ronduit zeer substantieel. Een categorie waar Heathkit al heel snel bijzonder veel bijval kreeg waren de radioamateurs. In de tijd voordat Heathkit met amateurproducten kwam, waren amateurs simpelweg verplicht om zelf hun apparatuur vanaf niets geheel zelf te bouwen. Behalve dat of de aankoop van een zelfbouwproduct van een mede-amateur waren er geen mogelijkheden. Daarbij waren de onderdelen destijds nog niet zo gemakkelijk te verkrijgen als dat later het geval was. De gebruikte ontwerpen waren daarnaast vaak vrij experimenteel met dus een kans dat het bouwen ervan niet slaagde. Het grote voordeel van een bouwpakket is dat je direct alle onderdelen bij elkaar hebt en bovendien dat je een ontwerp hebt dat een voorspelbaar en werkend eindresultaat min of meer garandeert. Meerdere Heathkit-ontwerpen werden uiteindelijk tot klassiekers in de amateurwereld. De HW101 was zo alomtegenwoordig dat deze zelfs vandaag de dag nog goed op de tweedehandsmarkt te verkrijgen is. Ze worden ook nog steeds gebruikt en dat vele tientallen jaren nadat het apparaat dus uit productie ging. Konden de gebouwde Heathkit-modellen moeiteloos de concurrentie aan met gekochte goederen, de buitenkant, CQ-behuizing, was niet altijd van een kwaliteit als bij een kant-en-klaar product. De producten waren in veel gevallen echter ook niet bedoeld om als pronkstuk in de salon te plaatsen. Technisch werkten de meeste Heathkit-producten gewoon heel goed. Gewone consumenten kochten gewoonlijk een audioversterker van RCA. De echte audiofielen gaven eerder de voorkeur aan een exemplaar van Heathkit dat ze zelf in elkaar zetten. Op het gebied van test- en meetapparatuur bediende Heathkit vooral de onderkant van de markt, waar verder niet zo heel veel op dit gebied te krijgen was. Een product van HP, Tektronix of Fluke had misschien metalen vertragingen op de knoppen of 10-slag potsmeters met een digitale aanduiding. Bij Heathkit was dat dan een simpele kunststof pijlknop en een gezeefdrukte schaal op de voorzijde van het apparaat. Een Heathkit oscilloscoop van $40 was misschien niet helemaal vergelijkbaar met een exemplaar dat in de fabriek gebouwd was,
Bij de fabrieksproducten was er simpelweg geen scope voor $40 of zelfs voor $100 die te koop was. Voor het bouwen van Heathkit was tijd nodig, geduld en het vermogen om een bouwbeschrijving na te leven. Maar als je die dingen allemaal tot je beschikking had, dan was de kans dat het mislukte klein. Heathkit bouwpakketten waren absoluut compleet. Het enige dat ontbrak was het gereedschap. De instructieboeken die erbij zaten behoorden tot de beste die op dat gebied aanwezig waren. Voorbeeldig op het gebied van duidelijkheid en zeer compleet. Begonnen werd bij basale lessen in soldeertechniek, waarna duidelijke instructies volgden, geïllustreerd met tekeningen en een vakje op de pagina's om iedere stap in het bouwproces één voor één te kunnen afvinken als die voltooid was. Bronvermelding. Dit is een eigen tekst. Het is niet voor alle afleveringen van de historie het geval, maar de huidige afleveringen leunen nogal zwaar op de pagina's op Wikipedia in verschillende talen over deze onderwerpen. Vanavond om 20:30 vindt weer de D-Star-ronde plaats, tevens te beluisteren via www.pd4fmj.nl. Daily Minutes zijn dagelijks vanaf ongeveer 1900 uur te beluisteren via PI2NOS. De uitzending wordt een dag later om 10:30 ochtends herhaald. Naar aanleiding van een paar opmerkingen van gisteren, die volgens mij helemaal niet serieus bedoeld waren, wil ik toch even het volgende kwijt. Deze uitzendingen worden in het geheel mogelijk gemaakt door de beheerders van het Hobbyscope team. Ik maak zelf de inhoud, maar zonder de verspreiding ervan zou ik met de Daily Minutes ook niet zo ver komen. Ik wil maar zeggen, vergeet het repeater team met als bekendste namen Paul, Misha en Rob niet bij de bedankjes na de uitzending. Dit is Papa Alpha 0 Echo Tango Echo.